Verzakkingen aan het Zeeuwse spoor zorgen tot en met zondag voor hinder. Dan gaat die trein langzaam rijden omdat het spoor verzakt is. Maar hoe gaan ze dat weer oplossen, joh? Hè? Het antwoord krijgen we zo meteen van verslaggever Martijn van der Werf. En verder in deze uitzending. Zorgen over een nieuw hoogspanningsstation. En steeds minder Zeeuwse kinderen ingeënt. Goedenavond. Dat er heel veel regen is gevallen de afgelopen tijd, dat hebben we natuurlijk allemaal gemerkt. Maar de buien hebben inmiddels ook het Zeeuwse spoor helemaal ontregeld. Verzakkingen zorgen ervoor dat treinen op de Zeeuwse lijn maar 40 km per uur mogen rijden. Gevolg: flinke vertragingen. Heel vervelend, want ik moest naar het werk. En ja, ik moest gewoon 3 kwartier wachten. En meestal ben ik om 7:15 op het werk ongeveer. En nu was ik pas om 9 uur. Ja, dat is heel vervelend. Het gebeurt heel vaak. Maar ja, we leven ermee, hè? Je kijkt erbij van, nou, ik heb me erbij neergelegd, ik ben het wel gewend. Ja, dat klopt. Het gebeurt zo vaak en dan ben je eraan gewend op een uur. Wel lastig, want gisteren was het ook al. Toen heb ik ook best wel lang op de trein moeten wachten. En ja, het is best wel vervelend. Dus dat is wel lastig met de tijden ook van school. Want ik kom net uit school. Dus ik heb ook eerder moeten vertrekken om de trein te kunnen halen. Want anders dan moet ik hier 3 kwartier staan te wachten. Ongelooflijk. Spoor verzakt. Hè? Hoe krijgen ze het voor elkaar? Dan gaat die trein langzaam rijden omdat het spoor verzakt is. Maar hoe gaan ze dat weer oplossen, joh? Hè? We hebben wel eens een tunnel verzakt gehad. Weet je dat nog, die tunnel? En nou het spoor verzakt. Nou ja, ik vind het erg knap. Bij het station in Goes staat verslaggever Martijn van der Werf. En Martijn, wat is er nou precies aan de hand? Nou ja, de zaak kwam aan het licht doordat machinisten melding maakten van verzakkingen langs het hele Zeeuwse spoor. Dat veranderde gisteren toen er ineens heel veel meldingen binnenkwamen van rondom Goes en Sier-Arendskerken. Ja, toen moest ProRail maatregelen nemen en dat betekent dus minder treinen. En als ze al mogen rijden, dan moeten ze langzamer rijden, maximaal 40 km per uur. In Zeeland kennen wij een ondergrond van klei. En klei zorgt voor slechte afwatering. En op het moment dat dus inderdaad heel veel regen is, krijg je dus inderdaad dat die afwatering ook niet goed is. Dus uiteindelijk is het gewoon een baanvak waar die gevoelig hiervoor is en die kwetsbaar is. Dus we sluiten niet uit dat er nog een keer andere werkzaamheden nodig zijn op andere vakken op de Zeeuwse lijn. Ja, Martijn, het ligt dus aan de ondergrond, klei. Is duidelijk hoe lang dit gaat duren? Nou ja, je zei het net al eventjes, hè. Tot zeker in het weekend, zondagnacht. Dus van zondag op maandag, dan gaat ProRail de verzakkingen verhelpen. Verwachting is overigens wel dat de hinder de komende dagen minder erg zal zijn dan die van vandaag. En als alles volgens planning blijft verlopen, dan kan maandag, dus over een kleine week, de dienstregeling weer worden hervat. Verslaggever Martijn van der Werf, duidelijk in Goes. Dank je wel. De dode man die zondagavond in een arbeidsmigrantenhotel in Wolfertsdijk werd gevonden, is een natuurlijke dood gestorven. Dat heeft de politie vandaag bekendgemaakt. Eerder werd nog een vrouw opgepakt die net als de man in het hotel verbleef. Maar zij is weer vrijgelaten. Meer details over de doodsoorzaken wil de politie niet geven. De meeste inwoners van Vlissingen die via de wet maatschappelijke ondersteuning thuishulp van de gemeente krijgen, zijn daar tevreden over. Blijkt uit onderzoek onder 150 cliënten. Zij gaven gemiddeld een 7,6 voor de kwaliteit van de hulp. Eerder was er, vooral vanuit de oppositiepartijen, juist flinke kritiek op de manier waarop de gemeente die thuiszorg had geregeld. Ook Tom Pidcock doet mee aan de vestingcross in Hulst. En dat betekent dat alle 3 de toppers in het veldrijden aan de Zeeuwse wedstrijd meedoen. Eerder maakten namelijk Mathieu van der Poel en Wout van Aert bekend mee te zullen doen. De Brit Pidcock won de vestingcross al 1 keer eerder, dat was vorig jaar. De wedstrijd in de binnenstad van Hulst wordt verreden op 30 december. De inwoners van 2 buurtschappen tussen Hoek en Terneuzen zijn ongerust. De kans bestaat dat er in hun polder een hoogspanningsstation wordt gebouwd van bijna 24 voetbalvelden groot. En dat willen ze voorkomen. Hun stem laten horen. Dat gaan de bewoners van de buurtschappen Wulpenbek en De Knol vanavond doen op een informatieavond in Terneuzen. Dit weiland tussen Hoek en Terneuzen is een voorkeurslocatie voor een hoogspanningsstation van ongeveer 24 voetbalvelden groot.
We hebben angst voor geluidsoverlast, we hebben angst voor lichtoverlast. We hebben angst voor eventuele straling van de masten die er moeten komen. We hebben angst voor eventueel explosiegevaar wat aangegeven zou zijn. En we hebben natuurlijk ook de angst voor waardevermindering van je woning. Het station is een onderdeel van het plan voor een 380 kV-lijn naar Zeeuws-Vlaanderen. En daarom moeten er dit soort masten komen. En dus ook een hoogspanningsstation van 17 hectare groot. Waarom hier is een beetje de vraag. Wat ze zelf aangeven is dat dit geen stadskern of dorpskern is. Met het gevoel, er wonen hier toch geen mensen. Het besluit valt pas in 2026, want dit terrein naast Douw in Terneuzen is ook een optie. En dit was optie 2. Dus ja, wij als bewoners schrokken ons natuurlijk lam. Je wil zoiets niet naast je deur hebben. Burgers hebben tot 28 december de tijd om te reageren op de plannen. Deze mensen gaan dat zeker doen. De premier van België vindt dat zijn land serieus moet overwegen om 20 jaar langer gebruik te maken van kernenergie. Dat melden Belgische media. En daarvoor zou onder meer kernreactor Doel 4 net over de Zeeuwse grens langer open moeten blijven. Eerder is afgesproken dat die op 1 juli 2025 sluit. Maar er wordt nu door de regering onderhandeld met energiebedrijf Engie of Doel 4 en ook Tihange 3 langer open kunnen blijven. De Universiteit Utrecht heeft bijna 2,5 miljoen euro van het Rijk gekregen om onderzoek te doen naar duurzame manieren om PFAS te verwijderen en vernietigen. Wereldwijd zijn grote stukken land en water verontreinigd met PFAS. Ook in Zeeland is dat het geval. Onder meer de Westerschelde is flink vervuild. En dat vormt een risico voor de gezondheid van mens, dier en natuur. PFAS staat er juist om bekend dat het heel moeilijk afbreekbaar is. Toch gaan ze dat in Utrecht nu dus proberen. Het is koud en dus hier en daar oppassen geblazen op de Zeeuwse wegen. Vanochtend ging het mis bij Nieuwerkerk. Een man botste daar na een hagelbui tegen een boom. Hij raakte bekneld en is naar het ziekenhuis gebracht. Ook in Oud-Vossemeer gebeurde vanochtend een ongeluk. Of ook dat door de gladheid kwam, is niet bekend. De bedoeling is dat minstens 90% van de kinderen gevaccineerd wordt, volgens het Rijksvaccinatieprogramma. Maar in Zeeland is er geen enkele gemeente die dat haalt. En sinds een aantal jaar zijn zij juist daarvoor verantwoordelijk. Toch wordt er nog niet echt actie ondernomen. Je kinderen inenten. Jarenlang hoorde het erbij. Bijna iedereen deed het. Maar dat is nu inmiddels wel anders. De afgelopen jaren is de vaccinatiegraad fors gedaald. In Rijmerswaal is die het laagst, 62%. En dat is bijna 30% lager dan de doelstelling van het RIVM. SGP-wethouder Ad Meeuwse heeft het er maar moeilijk mee om dichter bij die doelstelling te komen. Die doelstelling van de Rijksoverheid die kennen we en als gemeente Rijmerswaal staan we daar helemaal achter en we proberen het ook uit te voeren. Aan de ene kant merk ik dat een stukje zorg er is. Er zijn ook wel eens vragen in de gemeenteraad gesteld. Aan de andere kant, het is niet nieuw in Rijmerswaal. Dan merk ik ook een stukje nuchterheid en ja, het is hier nooit anders geweest en we hebben er ook mee leren leven. In Middelburg daalde de vaccinatiegraad in 1 jaar tijd van 90 naar 73%. Toch schiet de wethouder daar niet meteen in actie. Ze willen eerst kijken of deze daling volgend jaar doorzet. Wij zitten redelijk stabiel, steeds rond de 90%. Dus daarom niet gelijk dat alle alarmbellen afgaan. Het is natuurlijk wel reden om alert te zijn en te blijven monitoren. Waar zit dat dan? Dus u zegt, als het nodig is, schiet de gemeente in actie? Ja, wij kunnen mensen niet dwingen. Wij kunnen het wel zo aantrekkelijk mogelijk maken. Nou ja, dat zullen we dan doen indien nodig. Die afwachtende houding zie je overal in de provincie. Niet één Zeeuwse gemeente heeft tot nu toe een plan van aanpak opgesteld om de eigen vaccinatiegraad te vergroten. En ik praat erover verder met zorgverslaggever Jannes Goedbloed. Jannes, die gemeenten gaan dus niet meteen nu wat doen. Waarom, denk je eigenlijk? Nou ja, veel gemeenten hebben toen het in 2019 hun verantwoordelijkheid werd advies ingewonnen bij de GGD Zeeland. Dat is de organisatie die het gemeentelijk beleid uit moet gaan voeren. En toen was het advies, ga gewoon verder zoals je dat tot nu toe ook altijd deed. En veel gemeenten doen dat dus ook. En daarmee is blijkbaar voor hen de kous ook af. Want ja, je komt nergens in gemeentelijke stukken iets tegen over vaccinatieproblemen of
campagnes om zo'n vaccinatiegraad te verhogen. Ja, je vraagt je dan natuurlijk ook meteen af, is het eigenlijk erg een lage vaccinatiegraad? Ja, volgens immunologen en andere gezondheidsdeskundigen is dat heel erg. Die spreken van alarmerende cijfers. Want de kans op een uitbraak van gevaarlijke kinderziekten, zoals bijvoorbeeld de mazelen, wordt door die lage vaccinatiegraad wel een stuk groter. En daarnaast worden ook de gevolgen van zo'n uitbraak groter. En dat betekent meer zieken en ook meer doden. Goed, die vaccinatiegraad is dus laag, maar hij daalt ook nog eens. Hoe zou dat dan eigenlijk komen? Ja, niemand die dat precies weet. Maar ja, je kunt aan je water aanvoelen dat het iets met corona te maken heeft. Want ja, in coronatijd zijn mensen toch wat sceptischer naar het fenomeen vaccinatie gaan kijken. Maar als je wil weten wat er nou precies aan de hand is, ja, dan moet je dat wel gaan onderzoeken. Zeeuwse gemeenten doen dat niet. Er is wel een landelijk onderzoek naar de mentaliteit van die zogeheten antivaxers aangekondigd. Maar ja, zoals je weet geven landelijke cijfers niet altijd een goed beeld van de situatie hier in Zeeland. Ja, en hier in Zeeland wordt er zoals gezegd dus weinig aan gedaan. Duidelijk, Jannes, dankjewel. Vooral in het midden van de provincie en op Schouwen-Duiveland en Tholen waren een paar flinke buien, soms zelfs natte sneeuw of hagel. Maar zeker rondom de Westerschelde waren er ook opklaringen en stond er een afnemende wind. Morgen dan komt er vooral aan zee wat zon bij. Ook vrijdag is het rustig met hooguit een enkele winterse bui. In het weekend wordt de kans op buien weer groter. En met dat opbeurende nieuws sluiten we af voor vandaag. Ik wens u een hele fijne woensdagavond en natuurlijk heel graag tot morgen.